creëer je in 5 eenvoudige stappen het meest sublieme netwerk voor je NDI-omgeving. Ik ga het je uitleggen in deze aflevering van Netgear Tips en Tricks. Ik ben Erik en leuk dat je kijkt. Wil je op de hoogte blijven van de laatste Netgear-ontwikkelingen? Of zoek je technische achtergronden over networking? Abonneer je dan zeker even op dit YouTube-kanaal en druk ook nog even op de bel, zodat je gelijk op de hoogte bent als we weer een nieuwe video posten. Laat ik je maar gelijk een overzicht geven over wat ik met je ga bespreken. In deze video leg ik je stapsgewijs uit hoe je vanaf de inventarisatie van je NDI-project, richting het plannen en configureren van je netwerk, tot en met de oplevering het beste netwerkresultaat kunt behalen. Laten we gelijk maar overgaan tot stap 1. Je hebt je NDI-project onderzocht en je weet precies welke NDI-hard en software je gaat gebruiken voor je oplossing. En je bent beland op het punt dat je het project nog kabeltechnisch aan elkaar moet zien te knopen. Als je op dat gebied wat minder ervaring hebt, dan wil je als AV-specialist graag klankborden met een netwerkspecialist. Maar deze heeft nu net meer verstand van netwerken. Ik denk dat je nu al begrijpt waar ik naartoe wil. Veelal zie je in de praktijk een gat in overlappende kennis tussen AV en IT. Maar geen probleem, er is hulp. Als Netgear hebben we met onze focus op AV over IP al ruim 4 jaar een team van AV-netwerkspecialisten die op dit kennisgebied opereren. Dit Netgear AV Design Team assisteert jou als AV-specialist met de advisering van het juiste type netwerkswitch voor je NDI-project. En als het project uit meer dan één switch bestaat, dan helpen we je ook graag met het ontwerpen van dit netwerk. Daarnaast geven we trainingen, webinars en staan we indien mogelijk op AV-gerelateerde events, zodat we je optimaal kunnen informeren en ondersteunen. Je kunt het Netgear AV Design Team altijd bereiken via het e-mailadres avdesign@netgear.com. De switches die we als Netgear AV Design Team adviseren, zijn speciaal ontwikkeld voor AV over IP. En dan komen we nu bij stap 2. Ga je op internet op zoek naar switches voor NDI, dan zie je al snel dat de Netgear M4250 serie switches boven water komen drijven. Dit heeft een reden, namelijk de focus die wij voor jou als Netgear hebben op het gebied van AV over IP networking. De ontwikkeling van de software binnen deze switches gaat in samenspraak met de meest toonaangevende AV-fabrikanten. Al tijdens de betafase van de softwareontwikkeling voor deze switches zijn deze fabrikanten al betrokken met de M4250-certificering voor hun AV over IP-oplossing. Daarnaast komen voortvloeiend uit deze certificeringen aanbeveling met betrekking tot de meest optimale instellingen. Zodoende hebben we, om je het leven als AV-technicus eenvoudiger te maken, een speciale AV-interface ontwikkeld voor de Netgear M4250, waardoor het uiterst eenvoudig is om de juiste instelling te maken, simpelweg door het kiezen van het template wat bij de AV-oplossing behoort. Zo heb je in één stap alles op de juiste manier ingesteld. Moet je verschillende AV over IP-oplossingen implementeren? Geen probleem. Ook hier maken we je het leven eenvoudiger. We hebben de configuratie zelfs nog eenvoudiger voor je gemaakt. Hiervoor hebben we binnen de software van deze AV-line switches 2 functies ontwikkeld. Als je waarschijnlijk wel weet, draait alles bij een AV over IP-netwerk om IGMP multicasting. Zeker als je meer dan één switch binnen een NDI-oplossing nodig hebt, dan is de configuratie voor IGMP niet de meest eenvoudige opgave. Om dit eenvoudiger te maken, hebben we het Netgear IGP Plus protocol ontwikkeld. IGP Plus geeft je de mogelijkheid om meerdere Netgear AV-line switches uit de M4250, M4300 en de M4500 range te koppelen. Zo kan je een IGMP-netwerk, bestaande uit 2 of meerdere switches, out of the box koppelen. Daarnaast is voldoende bandbreedte tussen de netwerkswitches voor je AV-project een onmisbaar gegeven. Door eenvoudigweg een extra kabel tussen de M4250 switches aan te sluiten, zullen deze switches automatisch een zogeheten LSCP-trunk opbouwen. Daarmee verdubbel je de snelheid tussen de switches zonder maar één instelling. Bij het ontwerp van de M4250 switches is uiteraard rekening gehouden met de plaatsing van een switch in een AV-rek. Normaal zitten de aansluitingen bij een network switch aan de voorkant, maar bij de M4250-serie hebben we de aansluitingen verplaatst naar de achterkant. Op de 10-port switches hebben we een VESA-aansluiting, zodat je deze eenvoudig achter een monitor kunt bevestigen. Met alle cosmetische voordelen bij de vormgeving van de M4250 AV-line switches is het niet alleen esthetisch verantwoord om de switch in de ruimte te plaatsen waar zich ook mensen begeven, maar aan het geluid wat de switch veroorzaken is ook gedacht. En zo kan je de fans, als de omgeving op kamertemperatuur is, gewoon uit laten staan. Nu je deze voordelen weet en
en je hebt je M4250 switch besteld en ontvangen, dan kan je overgaan naar stap 3, namelijk het updaten van de firmware. Door de groeiende samenwerking met steeds meer AV-fabrikanten verschijnen er regelmatig updates voor de software binnen onze AV-line switches. Daarnaast implementeren we ook verbeteringen en extra functionaliteit binnen de M4250 switches. Hierdoor is het advies om de switch gelijk nadat je hem hebt uitgepakt voorzien van de laatste firmware update. Dan heb je altijd het beste netwerkresultaat voor je installatie. Om je te demonstreren hoe eenvoudig het is om een M4250 AV-switch voor NDI te configureren, geef ik je graag even een demo. Ik log eerst even in op de switch, admin het wachtwoord. Daarna ga ik naar Network Profiles. Hier scroll ik naar beneden naar de templates. En hier komen we aan bij NDI 4. En vlak daaronder zien we NDI 5. Voor deze oplossing kies ik voor NDI 5. Selecteer ik de poorten waar ik de encoders op wil aansluiten. Vervolgens geef ik een profielnaam. NDI 5, lekker origineel. Kies een VLAN, in dit geval VLAN 10. Vervolgens kies ik een mooie kleur voor de bekabeling. Donkerblauw. Oké. En ik druk op Save. En zie je dat nu mijn switch eigenlijk geconfigureerd is voor NDI. Hier boven de 4 poorten. Als je wat verder naar beneden kijkt, zie je ook het profiel wat bij deze 4 poorten hoort. Dit is eigenlijk alles. Na deze instellingen kan je de eventuele andere switches met elkaar koppelen en daarna alle NDI-devices aansluiten en configureren. Dit is in feite alles wat je hoeft te doen voor een perfect NDI-netwerk. M4250 AV-line switches zijn gebaseerd op 1 gigabit aansluitingen en je hebt keuze uit modellen met 10, 24 of 40 aansluitingen. Ben je verder nieuwsgierig geworden wat de M4250 switches voor jou kunnen betekenen? Dan nodigen we je graag uit om contact met ons op te nemen. Dit kan via een e-mail naar het ProAV Design Team op het e-mailadres proavdesign@netgear.com of via jouw contactpersoon bij Netgear. Heb je verder nog vragen over Netgear? Dan zie je hier een overzicht van de contactmogelijkheden. Uiteraard kun je voor Netgear gerelateerde pre-sales vragen altijd bij mij terecht. Stuur me gerust een e-mail, we zien je vragen graag tegemoet. Hiermee zijn we weer aan het eind gekomen van deze aflevering, maar mijn werk hier is nog verre van compleet. Zou ook zeker innovatie.netgear.nl in de gaten voor nog meer nieuws. Heb je suggesties voor een nieuwe Netgear tips en tricks video? Laat het mij gerust weten onder in de comments. Met deze input gaan we weer aan de slag voor nieuwe op jou gerichte content. Heb je wat aan deze video gehad? Druk dan zeker ook nog even op de like button. Abonneren mag natuurlijk ook. En klik dan ook nog even op de bel, want weet je precies wanneer we weer een nieuwe video hebben gepost. Bedankt voor je interesse en tot de volgende week.